Jawel, wij zijn de fans van drinken. Maak je luister eens goed. Waar we vragen naar jou. Ik heb een jongen ontmoet. Waar ik veel van hou. Zat het hart van mij af. Weet hij mag me heel graag. Maar of hij van me houdt. Blijft nog steeds de vraag. Misschien zou jij me willen helpen. Geluk is zo dichtbij. Wees lief en schijn vanavond even voor mij. Hou je af en toe schuil.